Stef uitbellen. Normaal wil dat Ik ben alleen maar nou wij net doen. Tijdmachine. Ja, Stef proficiat! Met de verjaardag! Proficiat! Nu mag je legaal met minderjarige meisjes seksen. Oh nee, mocht je nog niet. Met oudere vrouwen. Dan Nu mag je legaal met oudere vrouwen seksen. En je mag geen pony meer rijden. Mag ze niet met paard? Lekker paardje. Alleen geile ponies. Ja, praat in de microfoon. Hallo, ik ben Henk. Ik ben Annie. Hey Ilse en Rob. Annie, hoe is het met jou? Ik kan die aanklagen. Die heeft zo'n Hallo, hallo. Rob gaat Ilse Rob aanklagen. gaat Ilse aanklagen wegens seks met minderjarigen. Rob, wat heeft u hierop te zeggen? Hé, was een getuigenverklaring. Niet veel. Ja, ik